Hallo allemaal, ik ben Wilco. Ik ben Martina. En ik ben Jonathan. Welkom bij Family Life on Wheels. In deze video zien jullie... Ja, is het hard, hè? Kijk, je begint eerst heel voorzichtig. Dus blijf kijken tot het einde. Welkom in de werkplaats. Hier wordt hard gewerkt om alles eventjes in te richten naar smaak en praktisch. Al het oude spul wordt uitgebouwen, gebouwd om het te vernieuwen. En onafhankelijk te maken van gas. Onafhankelijk te maken van gas, inderdaad. Alles op elektrisch, op de zonnepanelen. Hier moet nog even netjes een toiletje ingebouwd worden. Dat is ook wel praktisch. En dan hebben we hier de bedstee. Dat moet nog even allemaal netjes gemaakt worden. En daar schijnt de zon. Oh, Wat ben je aan het maken, jongen? mijn vingers aan het verbranden. Nou, kijk. Hier zien jullie een strippie. En dat wordt mijn bed. Dit wordt het Mooi. Zo lang. Zo lang. Super. Ja. Het bed van Jonathan krijgt steeds meer vorm. Je zou bijna kunnen zeggen, het is een all-inclusief plekje. Het bed en daaraan vast gelijk de stoel. Juist. Stoelleuning van de rug. En op de achtergrond ligt de keuken. Nou, dit is mijn bed. Op zijn kop. Dit zijn de pootjes. Die gaan we nou eronder lassen. En hier zien jullie de stoel. Hij is nu op zijn kop. Als we dit zo omdraaien, dan wordt dit mijn stoel. Dan doe ik hier een kleedje er tegenaan. Met natuurlijk wat zachts. En dan kan ik hier lekker tegenaan gaan zitten. Maar nu gaan we eerst even dit vastlassen. Nou, prachtig. Super. Hier staat de stoel. En hier binnen is het een en ander aan stoelen verwijderd. En nu gaan we hier het bed van Jonathan passen. Dus dan ruimen we dat eens eventjes op. Zodat het bed erin kan. En dan komt Jonathan eraan. Kijken de kijk. Dan gaan we eens even kijken of we dat er netjes in kunnen passen. Wordt vervolgd. Alles in gereedheid gebracht. Het bed zit er netjes ingebouwd. Met de stoelleuning. Gordelbevestiging. Alles helemaal picobello. Super. Kijk, kijk. De laatste hand gelegd aan de elektronica. Daar staan de batterijen. Mooi besteuntje. Jonathan gelast. Hier de omvormer. Dan kunnen we stroom gaan maken. En dan moeten we hier nog even de boel netjes verder op orde maken. Helemaal leuk. Hier voor ons zien wij een werkbus. En hier
Zien jullie mijn bed? Hier ligt deze. Zit mijn stoel. Dit is helemaal de bed. We hebben het helemaal zelf frame in elkaar gelast voor het bed. En op de achtergrond zien jullie mijn vader bezig met de meterkast. Daar zullen we even heen lopen. Bezig met de kabels voor de accu's. Ja. Is het hard, hè? Hier loopt de camper op. Nou. Precies. Rood en zwart. En achter is het water. En achter wordt het water geproduceerd. Ja. Ja. Het is heel belangrijk allemaal. Wel fijn dat het allemaal zo kan gebeuren. Daar gaat het bed voor Jonathan. Wauw. Slapen maar. Lekker jongen dit. Oh. Nou, dan geloof ik, je kan ook nog daar erop kijken. Dat raampje staat volgens mij open. Echt joh? Dat raampje van boven. Oeh. Dat is wel lekker. Wat is dat nou? Makelas. Wat is dat? Kijk, je begint eerst heel voorzichtig. Eindigt op een gegeven moment als een olifant in de porseleinkast. Wat een verhaal, wat een verhaal. Hoe sta je erin, Gerrit? Nou, lekker hoor. Goed zo. Hup, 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 hup. Ja, goed zo. Kom maar. Klik, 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 klik. Ja, goed zo. Goed zo, hè. Jij bent een brave koeienmop, hè. Het gras bij de buurman lijkt altijd groener. Zoals jullie wel zagen, zijn we heel erg druk. Met klussen en werken. En ja, nog veel meer. Ja, dat is eigenlijk best wel bijzonder. Normaal gesproken zijn we bezig natuurlijk om tijdens het reizen filmmateriaal te verzamelen. En content te maken ook om jullie mee te nemen in de reis. Onderweg naar ontmoetingen met mensen. Waar dan ook in de wereld. Ja. En nu ligt onze focus natuurlijk echt op het gereed maken van ons nieuwe huis op wielen. Om dat weer op te kunnen pakken. Ja. Maar we beseffen ook dat jullie natuurlijk ondertussen zitten te wachten van... Hé, gebeurt daar nog wat? Ja. Nou, neem van ons aan dat wij de mouwen van de vroege morgen tot de late avond zeg maar opgestroopt hebben. En hard aan het werk zijn. Erg dankbaar dat we dit allemaal kunnen doen en mogen doen. En ja, het is wel echt een tijd van hard werken. En een tijd waarin we zelf ook beseffen dat we ook de tijd die we hier zijn mogen genieten. Hè, als een zegen. En zo onderweg, als het ware, de voorbereidingen mogen doen om straks weer de reis op te pakken. Ja, en elke keer denken we, ja, dat is toch saai om te laten zien. Of wat moeten ze hier nou van zien? Allemaal halve dingen. Maar
Ja. We zijn in ieder geval onze uiterste best aan het doen, omdat we straks onderweg niet allerlei storingsfilmpjes hoeven te laten zien. Nee, precies. En ja, we hebben er goed over na mogen denken, ook met verschillende mensen, hoe we precies de dingen moeten aanpakken. En ja, inderdaad, we kunnen wel allerlei filmpjes maken van kijk, zo bouw je een Victron systeem in of zo leg je waterleiding aan. Maar daar zitten jullie natuurlijk ook niet op te wachten. Dus bij deze de update. Ja. En we hopen jullie nog binnenkort nog een update mee te kunnen geven. Of tenminste binnenkort. Geef ons de tijd. Ja. En wij hopen jullie vanzelf op de hoogte te houden van de verdere ontwikkelingen. En als we straks de proefrit gaan maken. Want dat is wel wat op het hart hebben. Dat als we het technische systeem klaar hebben, dan willen we een proefrit gaan doen om het hele systeem zeg maar, te beproeven. En dan nog weer terug hier naar Nederland om alles technisch helemaal in orde te maken. En ook dan tegelijkertijd wat kleur en zo te geven aan de woning. Ja, precies. Een beetje een huisje ervan maken, een thuis. En dan de reis oppakken. Dus al met al zal het nog heel wat weken duren. Alles zo de Heer willen, wij leven natuurlijk. En als je naast deze video nog op de hoogte wilt blijven, dan kun je je inschrijven voor de nieuwsbrief. In mei is er nog een nieuwe nieuwsbrief uitgekomen. Mocht je deze nog niet hebben ontvangen en het wel willen, dan kun je even een mailtje sturen naar ons. En hebben jullie ook mijn laatste videootje nog niet gezien op mijn eigen YouTube kanaal? Kun je die natuurlijk ook even gauw bekijken. Zeker. Want daar heb ik even stukjes van Nederland in verwerkt. Wat was de titel ook alweer? Fox Not So Nature film. Een Not So Nature film. Als je de film kijkt, dan weet je vanzelf waarom die een Not So Nature film heet. Een niet zoveel natuurfilm. Dus. Aha, juist. Dus. Nou, vanaf dit prachtige natuurplekje Ja. willen we jullie groeten. Ja. Een hartelijke groet. En wat ons betreft Gods zegen toegewenst. En wij hopen jullie in de komende tijd weer mee te mogen nemen. Ja. Vergeet niet te abonneren voor de volgende updates. En hartelijk bedankt voor het kijken naar deze video. Tot de volgende keer. Doei. Groeten, doei doei.